De situatie bij Lichon is nog niet genormaliseerd. Afgelopen maanden is er bitter weinig gehoord over Lichon, maar van bondsvoorzitter Michael Salons begrijpen wij dat alle eisen nog steeds recht overeind staan. Zo hebben de personeelsleden de gevraagde verhoging nog niet gehad. Zo is de interim manager, met wie de personeelsleden of een deel van de personeelsleden niet meer willen werken, niet vervangen. Ook nog andere zaken die hier spelen, wat maakt dat de situatie nog niet genormaliseerd is. Maar SZF-directeur, de heer Kromosuto, die heeft beloofd dat er verandering zal komen, want hij komt met een gerichte oplossing. We voeren nu naar het verslag vanuit het terrein van apotheek Lichon, waar we spraken met bondsvoorzitter, de heer Michael Salons, die werd bijgestaan door enkele leden. Michael Salons, wat is de situatie nog bij Lichon? Wel, wat we vandaag gedaan hebben, is dat wij, laat me beginnen bij het begin. Op 14 februari hebben wij een schrijven gericht aan de aandeelhouder. De vertegenwoordiger van de aandeelhouder is de directeur van SZF. En na een hele poos heb ik wel persoonlijk contact met hem gemaakt. We hebben hem gevraagd wanneer krijgen we antwoord. En we zijn vandaag al in mei. Als het in februari gedaan is, weet je, we zijn al 5 maanden verder. Ik heb de leden steeds voorgehouden. Ja, dat ik contact heb met de directeur SZF. Er komt antwoord. Maar op een gegeven moment zijn de leden dat beu. Ja? Ik heb toen een spoedvergadering hier belegd met mijn bestuur. Ja? Omdat wij op het veld geroezemoes hadden, waarbij we het gevoel hadden dat de arbeiders hier bij apotheek Lichon het werk terstond zouden neerleggen. Ja? Zijn we spoed met bestuur bijeengekomen. Waaronder mijn persoon en de 3 werknemers hier die in het bestuur zitten. En wat maakt dat er nou kwaad bloed bijgezet is, ja, dat wij hebben gezorgd dat op dat moment, het was ongeveer een week terug, ja, dat op dat moment, ja, wij gezorgd hebben dat de apotheek niet gesloten is als de leden zouden opkomen en zeggen van nee, we willen nu antwoord hebben. Ja, dan krijgen de mensen een brief om zich te verweren. En ze hebben verweerd. En dan zegt die interim manager hier, ja, ik noem hem eigenlijk een manager, ja, want een manager die weet hoe hij moet omgaan met zijn personeel. Dus het is niet echt een manager, hij is een manager, als je hem in het Nederlands moet lezen. Dan zegt die interim manager hier nou, ja, dat ja, hun verweer niet steekhoudend is. En dan krijgen ze een officiële waarschuwing. Nee, dat heeft de druppel, de emmer doen overlopen. Want wij hebben op die dag na de vergadering ook nog besloten dat wij nog een brief schrijven naar de directeur SZF. Waarbij we hem een week hebben gegeven om dan eigenlijk antwoord te geven op ons schrijven. Ja? En tot nu toe niets. Dus we zijn vandaag, we hebben dan toen spoed vergaderd, ALV, afgelopen zaterdag. En we hebben besloten om vandaag eigenlijk resultaat te gaan halen bij de directeur SZF. En we zijn daar aangekomen, ja, een beetje jugu. En de directeur komt naar beneden en hij heeft ons aangesproken of toegesproken dat hij om 1 uur hier zal zijn en hij komt oplossingsgericht. Eén ding is zeker, ja, dat ik hem heb duidelijk gemaakt vanmorgen nog bij het SZF daar op het terrein. Deze voorzitter zit niet met een onbetrouwbaar interim manager aan tafel om te onderhandelen over loonsverhoging. Deze voorzitter zal het niet meer doen. Ja? Want wat ik gemerkt heb, ik heb een 35-jarige vakbondscarrière achter de rug. Dat jij op deze manier probeert de organisatie te verzwakken om die mensen een waarschuwing te geven dat ze niet meer mogen doen. Wat wil je dat ik 2 dagen van tevoren moet vragen om in spoedvergadering te gaan? Dat is het geen spoed meer. Ja? Waarmee denkt hij dat we bezig zijn? Als het spoed is, dat wil zeggen, en het is spoed. En door die spoed hebben we kunnen voorkomen dat de apotheek die dag gesloten is. Ja? En dan ga je die mensen nog straffen daarvoor. Dus je wil dat de apotheek gesloten moet worden. Waarmee is die man bezig? Wij, ik, Salons, zit niet met zo'n manager aan tafel. En als het moet, als mijn leden me opdragen om toch met hem aan tafel te gaan zitten, ga ik niet onderhandelen.
Ja? Ik ga me alleen maar vragen, wat heb je voor de mensen? Onbetrouwbaar manager. En we praten hier over een loonsverhoging in termen van? We zijn nog niet eens zover. Omdat wij vanaf januari hebben we nog niet zitten kijken naar die evaluatiemomenten, zoals, hoe heet het? Waar die berekeningen gemaakt worden. Ja, ik ben waar Snow zit. Ik ben de naam van het bedrijf. ABS. ABS, want daarmee werken we altijd. Ja? En als we dat hadden gedaan, dan zouden we aan tafel gaan zitten. Maar het heeft geen zin. Als we zien dat er een interim manager hier blijft zitten en wij niet willen praten met hem, gaan we daar nou nog niet kijken. Zolang de mogelijkheid er is dat wij kunnen praten met anderen dan deze onbetrouwbare manager, dan gaan wij kijken om zaken op tafel te zetten voor die groep die met ons gaat praten daarover. En wat is het bod van de interim manager? We zijn niet met hem gaan zitten aan tafel, dus we weten niet wat voor bod hij heeft. Dat is wat ik heb gezegd. Als mijn leden mij opdragen, want het hoogste orgaan is de ARV, mij opdragen om toch met hem aan tafel te gaan zitten, ja, dan het enige dat ik ga doen is vragen. Onderhandelen heeft geen zin, toch? Je hebt het al bewezen. Je hebt een CAO met ons ondertekend. Vandaag, over 2 weken, zeg je van artikel in die CAO is niet goed. Waarmee zijn we bezig? Ja? Zijn we met zieke mensen bezig? Ja? Je kan niet iets tekenen en dan zeg je na 2 weken het CAO is niet goed. Maar je hebt het getekend. Waarom heb je het dan getekend? Dus dan ben je onbetrouwbaar. We kunnen je niet meer vertrouwen. De bedrijfsvoering hier is niet in gedrang. Het bedrijf draait normaal. We hebben, dus de mensen, zoals je ze hier ziet, hebben ze genoeg ervaring. We hebben gekozen voor een rustige dag hier op Latour. Want zo weten ze om en bij wanneer die rustige dagen zijn. Omdat we de patiënt ook niet willen kwellen. Ja? Maar ik kan u zeggen dat wat Quarasang aangaat, het verschilt. Ja? Daar is nogal druk en daar is de apotheek gesloten. Dus hier hebben we gekozen voor een rustige dag. Zodat de assistenten toch de apotheek op een of andere manier open houden. En we zijn er blij om, zodat de cliënten geholpen kunnen worden. Het zijn zieke mensen die hier medicijnen komen halen. We zijn daar blij om. Ja? Maar als er geen oplossing komt, zoals we wel verwachten, ik tenminste verwacht dat er vanmiddag een oplossing komt als de directeur hier is met de RVC-voorzitter. Dan, als dat niet komt, dan zullen we zien wat we verder doen. Maar wat is dit dan? Een sit-down actie? Nee, we zijn antwoord gehaald bij de directeur, SZF. En die heeft ons terug naar hier toe gestuurd, dat hij om 1 uur hier bij ons komt. Dus we moeten hier op hem wachten. Komt hij om 1 uur en hij komt oplossingsgericht. Dat heeft hij ons gezegd. Dus wij wachten geduldig. En wat moeten we verstaan onder oplossingsgericht? Oplossingsgericht. Ons eerste eis, ja, is dat direct terugdraaien van de waarschuwing naar mijn bestuursleden en werkers hier bij Lichon. Ja. Tweede oplossing die moet komen is dat wij niet met hem aan tafel zitten om te praten over wat dan ook. Ja? Dus eigenlijk moeten we zeggen, en dat hebben we in ons schrijven aan de directeur SZF bekendgemaakt, dat wij het vertrouwen met deze manager hebben opgezegd. Wat valt dat de mensen moeten doen? Ja? Ga je kiezen voor 1 manager, dan sluit de apotheek voor altijd. Dat denk ik niet dat de leidinggevende boven deze manager dat zouden willen hebben. Want daar werkt hij wel naartoe. Vooral als ik luister naar meneer radioloog Willensberg. Maar heer Salons, uiteindelijk zullen deze personeelsleden dagelijks verder moeten gaan met de interim manager. Wie zegt u dat? Daar wordt staan hier, hij moet weg. Oh, dus dat ook nog? Dat is onze eis. We gaan niet meer door 1 deur met hem, hij moet weg. En wij zullen blijven strijden, zolang hij niet weggaat, zullen we blijven strijden. En dat is alleen maar op grond van die 2 zaken. Dat ding van artikel en het feit dat hij niet wil nakomen, de loonsverhoging. Om die 2 zaken wil hij niet? Niet dat hij het niet wil nakomen. We zijn niet met hem gaan zitten aan tafel. Hij is onbetrouwbaar. Ja? En hoe ga je aan tafel zitten met een onbetrouwbaar, ik heb bijna gezegd ding, mens. Ja? Hoe ga je aan tafel zitten met zo iemand? Niet toch? Want hij zegt je vandaag,
Ja, ik ga de mensen zo geven. En als je opstaat, misschien ondertekent hij ook nog. Want dat heeft hij gedaan bij onze CAO. Misschien ondertekent hij ook nog voor akkoord. En als je weggaat, ja, dan zegt hij aan zijn directie van nee, zeg maar, ik noem maar wat. We hebben onderhandeld 25%. Ik noem maar wat. Ja? En dan wanneer we weg zijn, dan zegt hij aan zijn directie nee, maar je betaalt 10% uit. Wat gebeurt er? Nee, je bent onbetrouwbaar. We kunnen niet meer met je werken. Maar zijn er nog andere Laat me nog één ding zeggen. En nog mooier is dat iedereen die hier is op het werk, ook zijn staf weet het. Ja? We hebben niets aan die man. Die man komt elke dag niet langer dan een half uur hier. Ja? Om wat te doen? Om te tonen dat hij is gekomen en dan gaat hij even op het net en dan kijkt hij of hij mailtjes heeft ontvangen en dan is hij weer weg. Moeten onze duurverdiende geld voor zo iemand uitbetaald worden? Maandelijks. Ik ken het niet exact, maar ik ben zeker dat het boven de 10.000 SRD is die hij toucheert hier elke maand. Om voor een half uurtje hier te komen, niet eens een half uurtje, want ik hoor vaak 20 minuten, kwartier, dan is hij weer weg. En dat doet hij elke dag. Geen dag gaat voorbij dat hij langer dan een half uur hier is. Nee, die mensen hebben we niet nodig. We hebben mensen nodig die zich inzetten voor het bedrijf, om het bedrijf op grotere hoogte te brengen. En alle personeelsleden doen mee aan de acties? Of heb je weer anderen die gewoon niet meedoen? Je hebt anderen die willen profiteren van wat de leden bereikt hebben. Want je hebt een paar van ze hier en ja, ik noem geen namen, ja, maar die echt geen lid willen worden van de organisatie. Ja? Dus die proberen het zo'n beetje draaiende te houden. Ja? En ik noem ze maar profiteurs hoor. Want alles dat wij bereiken door vakbondsacties, hebben ze er ook voordeel aan. Dus die mensen zijn onze profiteurs en ja, kunnen ze niet anders noemen.